niet helemaal wat ik ervan had verwacht, maar... Oh ja. Wil je een stukje? Nee, dank je. Ik wilde het even hebben over gisteravond. Het kan echt niet wat wij doen. Ah, ik begrijp dat je in de war bent, dat ben ik ook. Nee, dat is het niet. Ik voel me er niet goed bij. Maar het ging toch niet alleen van mij uit? Nee, nou ja... Niet goed is misschien ook het verkeerde woord. Verward. Ja, ook. Zoveel is het toch niet gebeurd? Nee, maar daarom. Misschien heb ik verwachtingen gewekt. En ik denk, laat ik er nou meteen maar duidelijk over zijn. Lieve Stan, ik verwacht helemaal niks van je. Alleen dat je eerlijk bent tegenover jezelf en je eigen gevoel. Ja. Dat maakt het nou juist zo ingewikkeld. Waarom? Voor mij is er helemaal niks veranderd, hoor, als je dat soms denkt. En wees nou eens eerlijk. Jou verbaasde het toch ook niet dat het ging gebeuren? Maar ik kom hier dagelijks over de vloer. Arne is mijn beste vriend. Maar het hoeft toch ook niet te veranderen? Ach, doe niet zo naïef. Ik hoef me er toch niet voor te schamen dat ik je leuk vind? Nee, maar het is toch onmiskenbaar... We zijn hier de hele dag met z'n tweeën. Niemand heeft last van ons. Nou ja. Ik begrijp echt niet wat het probleem is. Als ik er nou prima mee kan leven, waar maak jij je dan zo druk om? En wat Arnie en Robert en wie dan ook ervan vinden. Dat is toch mijn probleem, of niet? Nee, dat is niet alleen jouw probleem. Ik vind het dan heel... Kom maar even hier. Ik vind het echt heel lief van je dat je zoveel rekening met ze probeert te houden. Maar laat het nou maar aan mij over. Hè? Wat ga je doen? Sorry hoor, maar ik kan dit niet. Stan. We moeten elkaar voorlopig niet meer zien. Zo kun je toch niet weggaan? Ja, je weet niet hoe ik erover denk. Spijt me. Het is toch goed wat er tussen ons gebeurt? Nee, niet op deze manier. Ik kan er niet tegen om zo tegenover Robert en Arnie te komen staan. Dat vind ik huichelachtig. Goed dan. Wat? Ik zal het ze vertellen. Ben je nou helemaal gek? Jij wilt toch niet dat we stiekem doen? Nee, maar het laatste wat ik wil is... Dan is het probleem toch opgelost? Ik zal eerlijk zijn, dat is ook beter. Nee, dat is niet beter. Dat wil ik niet. Begrijp dat dan. Het is toch niet verkeerd? Het is toch niet verkeerd wat wij voor elkaar voelen? Het is puur. Dat is liefde.